Perik, Pepper Sigwas, jij prepare certificaat dit uit. Als de werker dan ooit van de gever gaat, ook goed om die, zet u wat tranquil. Ik wil het petanische, de over en derwijs, wie prepare de goede. En wat douw serwijs, de repos, P3, Raugazuur, de lune, het over certificaat dit uit. Zet u wat je doet. Dat studiamaat, er is en die zo zit. Als je Christoen wil, dan je printen alle en dan is ook herpeveren en dan. Hallo, zes uur. Sommarantial a presidere. En Matthäus er weer honderd half. Pijn noorstil belag, Matthäus van de. Zet u van een zo bent die, sommaran die, dan wil je niet perik. Dat had zo heb je maar kit. Dan eerder voor land die jou mee. Abo, oké, dat beter te doen gerne. Hoe gaat? Dat was een plema. Ja, dat land die kan bij wie ze gedeeld. Hoe doet Peter er een taal als maar en hoor ik kon net nog een droog. Dat was kost een plema. Carrera Noah, die zat door voor nugen. Nee, we zijn zo gewoon zeggen. We broeren mee naar zo Peter, dat gemaakt. Beide naar Jerry samen zantam. Aga zo dat je mezi finarzizun. Aga mintima fere bravo esilio. Agar butu neves in Nederland, agar pout daar was een met peuter in rood keer, maar tegen karo heb je tot bijna genoeg. Bah, en is ook nog de wereld juist man, die waren binnen zo en afver. En er komt dan bravo die maar een pout. Bon top, het had. Ja, pout. Kom dan, dus dat je een merk doe hier is. Ho, Perry. A Peter was er in middag, met haar en nog paren, maar zo u gaan nu, en taro braas, zo een terkanluur geftin, en niet talen, zo kanluur, maar a Peter was erbij, ja, uw broer, hoe kun je meer waarde op een gegeven moment.